Welkom bij WijnTV. Vandaag in de uitzending Fred van Asselt met Mio Pasto. Zie ik het goed? Hebben we vandaag iets uit Italië? Ja, uit Zuid-Italië, uit Puglia. Puglia ligt helemaal in het zuiden in de Hiel van de Laas. Bij de Hak, de Hiel. En dan, zeer zonnig gebied. Mooi, goed wijnklimaat. Maar omdat het ook door de zee omgeven wordt, is het relatief koel. En dan kun je daar gewoon prima wijnbouw plegen. Italië is overigens het enigste wijnland wat van noord tot zuid eigenlijk met wijnstokken vol staat. Dat realiseer je niet zo gauw, maar in Frankrijk heb je bepaalde gebieden en in Duitsland waar helemaal geen wijnbouw plaatsvindt. Maar in Italië is van noord tot het zuiden helemaal vol met wijnstokken. Nou, deze wordt gemaakt van de Primitivo-druif. Dat is een druif die veel in Zuid-Italië aangeplant wordt, omdat hij daar gewoon heel goed gedijt. Hij brengt daar lekkere, volle, fruitige, kruidige wijnen voort. De druif is ook bekend in Amerika en daar heet hij Zinfandel. Het is dezelfde druif, dezelfde familie, maar in Italië is het de Primitivo. Wou je hem proeven trouwens, ja? Wijnen uit Zuid-Italië zijn de laatste jaren in opkomst, omdat de prijs-kwaliteit verhouding gewoon goed ligt. Noord-Italiaanse wijnen, de Barolo's, Chianti's, Barbaresco's, Nebbiolo's, ja, die zijn veel te duur. Die worden allemaal, die prijzen stijgen de pan uit. En dit zijn wijnen die een goede prijs-kwaliteit verhouding hebben. En bij een groot publiek, die vindt het gewoon lekker. Je ziet, de kleur is ook mooi rood, mooi helder van kleur. Niet te oud. Dat kun je vaak aan de rand zien van waar de wijn het glas raakt. Als dat bruinig begint te worden, dan is de wijn, wordt niet te oud, maar is wel in ontwikkeling. Is die rand zeg maar paars, dan is het nog een jonge wijn. Daarom kun je ook al vaak zien dat een wijn of die jong is of oud is. Dat is hele lekkere, fruitige, beetje van de zuurstokjes geur wat erin zit. Weet je, dat hele frisse, fruitige, ja, hele speelse, aangename geur. Dat slurpen doen we ook om een beetje zuurstof bij de wijn te laten, zodat die zich wat breder en dieper ontwikkeld in de mond. En dat doet deze zeker. Hij is mondvullend. Hij is lekker krenterig, rozijnig. Ook weer dat gedroogde fruit wat heel kenmerkend is voor de Primitivo druif. Maar het is toch heel elegant. Die wijn drinkt heel soepel. Hij is gewoon, hij trekt ook een beetje droog weg. Dus hij heeft wel een bite. Maar het is niet, het is niet stroef. Zit hier veel geur aan, want ik ruik hem op deze afstand. Ik zeg, het is een aromatische druif. En als je even blijft walsen, dan merk je dat de geuren, de aroma's, de omgeving gaan vullen. En dat is heel kenmerkend voor deze druif ook. Dus het is een hele plezierige wijn. Je kunt zo 's middags drinken. Hè, ook weer een stukje kaas erbij. Of olijfjes, een beetje tapenades misschien, hè. En bij het eten zou ik bij niet de zware gerechten doen. Gewoon lekker, gewoon bij vlees, rood vlees, uitstekend. Bij een kaasschoteltje, perfect. Heerlijk glas wijn. Ik zou zeggen, cheers.